Friesland wordt nog altijd zien als een landbouwprovincie, omdat je meer dan in andere gebieden boerenbedrijven staan. Maar intussen werkt het nog maar een heel iets pad van alle Friezen in de landbouw. Zo'n uit de 20e eeuw binnen de meeste banen te vinden in andere bedrijfstakken. Een van de eerste echt grote bedrijven die in Friesland kwamen, wie Philips in Drachten. De komst van het skeerapparatenfabriek had al griezelig belangrijk geweest voor het eerste van de provincie. Honderden mensen uit de woorden konden hier aan het werk. Dat lukt weer oren mensen en bedrijven aan en zo ontwikkelde deze streek hem in korte tijd van een achterbleun gebied naar een van de sterkste economische motors van Friesland. Onder de Tweede Wereldoorlog is de landbouw de grootste werkjouwer in Friesland. In 1920 werken zo'n 44% van alle mensen op een workerij. Of in een zuivelfabriek. Of in een ander bedrijf dat met het boerenleven te krijgen had. Haast elke boer had wel een paar arbeiders in dienst. En vooral simmerdaags dan krioelt het van de mensen op het land. Er wordt al wel wat werken met machines, maar dan net zo volle dat er voor de arbeiders niet het oer blijft. Maar goed ook, want verder is er in Friesland net zo'n diksoort te doen. Grote fabrieken binnen je haast net te vinden. Na in 1945 verhoren tot hut. In Oreland beginnen boeren moderner en met beter ark te werken. De Friese landbouwers moeten nog vlug aan deze ontwikkeling meedoen. Oors verliezen ze de slag met de concurrentie. Er komen volle meer en grotere trekkers, ladewijnen, kunstmestruiers, sorteermachines en combines. Zakken de boer in zijn eentje. Het werk van een heel protje arbeiders oeren. Als Friesland alle mensen werk bieden blijven wil, dan moet er wat barren. En gauw ek. Het provinciebestuur spant hem hier bot voor in. In 1946 werd er voor het Economisch Technologisch Instituut voor Friesland opgericht. Het ETIF. Het ETIF bedenkt van alles om nieuwe, moderne bedrijven naar Friesland te lokken. Een centrale rol in deze ontwikkeling is Wijlijn voor Drachten. Hier wordt in 1949 de eerste steenlijn voor een montagewerkplaats van Philips. Die zal al gauw uitgroeien tot een volslijn skeerapparatenfabriek dat er zo het meest werken kunnen. Voor de meesten is dat een grote omschakeling. Ze binnenwend aan het werk in het iepen veld en komen nu tussen de fjouwermoorden van een zuster fabrieksgebouw. Maar het is werk. En werk betekent inkomsten. Al vlug komen er meer bedrijven uit Drachten en daardoor komen er ook meer mensen te wijen. In 24 jaar tijd groeit het plak van 10.000 naar 35.000 inwoners. Ook in de orengrote plakken, Ljouwert, Snits en het Jereveen komt industrie. Het werk in de dorpen verdwijnt stadig om. De boerenarbeiders winnen nog voort, de Lietse zuivelfabriek is geen dicht, de smid, de wijnmaker en de kolenboer verliezen haar werk. En later sluiten ik nog vaak de slachter, de bakker en de winkelman door. In het laatste pad van de 20e eeuw verdwijnt er weer een soort fabriekswerk. De bedrijven worden verplaatst naar landen dat de arbeiders goedkoper binnen. Of worden zo modern en zo bot automatiseren dat er net volle mensen meer beneden binnen om de producten te matchen. Maar dan komen er heel wat meer bedrijven in het dienstverleen. Zoals banken, kantoren en grote winkelketens. Juwe te dag hebben duizenden mensen hier haar werk voor. En onder wielers verdient het nog maar zo'n % van de Friezen haar yield in de landbouw.